En we beginnen met het bericht dat volgens een enquête van de UDC de MFK de grote winnaar wordt van de komende parlementsverkiezing op 21 maart. Er zijn in opdracht van de Extra en het Antilliaans Dagblad meer dan 1000 mensen ondervraagd. Daarvan zegt ongeveer 70% zeker te weten op wie ze gaan stemmen. En daarvan zegt 2/3 op de MFK te gaan stemmen. Dat zou betekenen dat van de ondervraagden 50% op de MFK gaat stemmen. En 4 jaar geleden was dat nog net iets minder dan 30% van het totaal aantal stemmen dat uitgebracht is op MFK. Wordt deze lijn dus doorgezet van dit onderzoek, dan zou de MFK op een hele grote zege afstevenen. Vooral omdat de andere partijen relatief weinig steun kunnen krijgen. De grootste, blijkt volgens de enquête, de grootste na de MFK zal de PNP worden. 13% van de mensen zegt erop te gaan stemmen en op Man-Pin 7%. Alle andere partijen zouden niet voldoende stemmen krijgen voor een zetel. En dan gaat het onder meer om de PAR, om de nieuwe partij Mio Corsau, KEM en dergelijke. Het is een enquête, dit is natuurlijk nog niet wat er gaat gebeuren, maar het geeft wel aan dat de mensen veel vertrouwen hebben in de MFK. En dat blijkt ook als er gevraagd wordt in welke politici ze de meeste vertrouwen hebben. Daaruit komt minister Javier Silvania als beste uit de bus. 57% van de ondervraagden heeft vertrouwen in hem. Voor minister-president Gilma Pik-Pisas is dat 47%. En daarna volgen Rui Sandro Seintje van de PNP, minister Charles Cooper en de leider van de PNP, Rudmilda Lamoni Cecilia. Het onderzoek is uitgevoerd door het kenniscentrum en dat is gelieerd aan de